Zo de bereikbaarheid met het openbaar vervoer is ook een groot probleem. Dus Hulst busstation is op 25 minuten wandelafstand van het winkelcentrum. De mensen die in de dorpen wonen, verliezen enorm veel tijd, soms tot 90 minuten. Dus je doet je boodschappen in het winkelcentrum, vervolgens moet je tot 25 minuten stappen naar Hulst busstation om de lijn 10 te nemen, die 1 maal per uur is, en zo nog verder reizen naar huis. Het kan veel eenvoudiger als er een klein citybusje staat aan het winkelcentrum, dan kan deze verbonden worden met de dorpen en is het op 10 tot 15 minuten afstand en eventueel ook via Hulst busstation.